Gert. En Harry Hazen. Nou. Poeh. Wat een drokte. Ah, de thee die zit op kleer. Mooi. Ach ja. Zo. Even een momentje van rust nou. Thee, mij wat lekkers. Ja, ik hoop je maar dat Harry wat lekkers van mij maken had. Oeh, dat tafeltje, dat wiebelt. Nou, dan moet Harry maar eens even naar je. Oh nee. Lies je krek lekker te luieren, moet ik weer opstaan. Nou. Wist wat? Ik denk dat ik mijn oorwerk ziekje. Ja, dat doe ik, ja. Harry? De tafel die wiebelt. Harry? Nee. Wel uit die hamer. Nou, hier ben ik dan. Ah, mooi, Harry. Zeg even naar dat tafeltje, hè. Dat wiebelt. Nou, voor deze ene keer dan. Want, koning Hert, aan het eind van deze dag, Ja? dan ben ik hier wij. En ben ik geen lakij meer. Oh nee? Nee, Maar, ik had geen nog meer om jouw hulp te wezen. Ik wil wat oors. oh? En dan willen jou vanzelfs weten, wat dan? Hè? Ja, wisten we achter, ja. Nou, ik denk dat ik ik word een echte luilak. Oh ja, en dan kan ik de hele dag in bed liggen of op een stoel zitten en oh nee, op dwaasstoel en dan lekker lang uit. Harry. Oh, ja. Sambaan bestaat net iets. Oh nee? Nee. Nou, Joert, bist u dus nog mijn lakij, hè? Ja. Dus zo even naar dat tafeltje. Oh, maar dat ken ik wel. Let op. Oh, en willen jou het dan even beet houden? Ja, best. Oké. Ja, let op. Ja, maar dat helpt toch heel net zijn wiebeligheid? Oh nee? Nee. Let maar eens op. Nou is de hele tafel stikken, Harry. Ja, dat is weer, ja. Oh, weet je wat? Nou, Ik word sloper. Dat wordt mijn nieuwe beroep. Want dingen stikken, maatje, ken ik echt heel goed. ja, dat is beslist weer, ja. Nou, ga nou eerst maar eens even wat lekkers van mij, meidje. Hè? Ik ga nog dan thee, mij wat lekkers. Nou, op. Nou. Jongen. Slopers zijn er. Wil je niet van dat Harry voortkeert? Tja. Dit wordt de laatste cake die ik van de koning maatje. Die mat ik wel even spreeuwen vanzelfs. Yummy. Even ja, slag hem erop. Dit wordt lekker. Ja, dan wat jitbaaien. Hoppa. En nog wat hagelslag. De pop op. Ja, hier een beetje. Eens even spreeuwen of er nog meer van nodig is. Ja, dit wordt lekker.
Oh, yummy. Oh, dat is wel heel lekker. Zal ik nog een stukje? Ja. Dat ik dat nou zelf meidje moest. Nou ja, zo moeilijk wie je dat nou eens ik weer net, hè? Machtig mooi. Nou, dan had ik toch wel nog om wat lekkers, ja. Harry! Mooi. Kan die rommel even oprijden, hè? En dat bloot hem nou toch. Work, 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 work. To me, I be work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, line. Ja, dat bloot toch nou? Ja, ik zit te proeven of de laatste belangrijke cake precies goed is van jou. Ja. Oh, en nou is dit piep lietse stukje cake, dat is dus oer van mij. Hm? Ja, nou ja, Oh, dat wordt mijn nieuwe beroep. Ik word bruwer. Ja, en dat is dan wel heel spietig van jou. Maar van morgen af ging ik je wij. En ben ik geen lakij meer. Nou, prima, ja. Zit je toch alleen nog maar wat te luieren? Huh? En dingen te slopen? En cake te prioon totdat er niet meer oor is? Het beste. Ik zit je dags alleen maar te luieren en dingen te slopen en cake te pruwen? Ik denk toch wel net. Je koning had jou echt nog een lietstukje cake. Nou ja, het is wel een heerlijk pieplietstukje cake. Zo had hij nou echt voortgaan. Nou ja, en oors moet er het excels maar weten. Die rommelek. Koning Hert? Ja? Weet je wat nou zo apart is? Nou? Nou, dat ik al precies het goede werk ha eens, ja, hier, als lakij. Dus, ik denk dat ik maar bleef. Bij jou, de wichtigste koning van het bosk. Ja. De leukste. En de aardigste. Ja, dat vooral. Goh, ik ben nou blied. En jou? Nou ja, wat zal ik zeggen, hè? Misschien een beetje blied, hè? Ja. Als je zo vlug als een hasse even een kopje thee iets kenst en die rommel even oprijdt. Ja, dat doe ik. En zal ik dan nog zo'n lekkere cake bakken? Ja. Ja, leuk.